bij jou is het best snel gegaan. Je kwam binnen als de zingende glazenwasser. Je hebt je vriendin leren kennen in de clip. Ja, die kon ik al een tijdje, maar toen... ja, ik weet niet of ik dat voor de camera moet zeggen, maar dat was een beetje de bevestiging. En ja, de geinige glazen was dus eigenlijk ook als een geintje begonnen. En toen is het allemaal een beetje beginnen te lopen. En dit wordt inmiddels al de 7e clip weer. Hoe is het inmiddels met die relatie dan? Ja, die is er nog steeds. Alleen ja, ze konden vandaag even niet bij zijn, maar ze is de hele week mee geweest in Benidorm. En ja, het is een latrelatie. Volgens mijn therapeut die zegt dat is het hoogst haalbare voor jou, een latrelatie. En ik ben ook blij met die conclusie. De zomer, hoe gaat die voor jou eruit zien? Nou, hier en daar wat optreden. Ik sta volgende week ook zelfs in België, heb ik laatst ook een keer gestaan. En daar komen ook wat meer de reacties uit. En ja, wat optredetjes en glazen was en gewoon van het leven genieten, hè. Ja, want dat glazen was in de zomer, je zou bijna zeggen, dat is gewoon trap op, trap af, trap op, trap af. Ja, een beetje wel, maar we doen het tegenwoordig ook met telescopen wassen. Dus ik kan laag op de grond blijven, dat is wel makkelijk. Daar word je ook niet zo moe van. Het gaat allemaal goed, dus het is goed met elkaar te combineren. En ja, overal leuke reacties. En je komt hier nou vandaag ook weer leuke mensen tegen. Ja, je doet je netwerk wat uitbreiden. Hartstikke leuk. Tot slot, 7 nummers. Ja, er hoeven er vaak maar 12 op een album te staan, dus je bent dichtbij. Ja, dan gaan we het noemen ook de best of feestzanger René. Alleen, dat wordt ook het eerste album. Ja. Heb je al bijna een album compleet? Ja, 7 nummers. Ja, ik doe alleen eigenlijk singeltjes uitbrengen. En ja, het zou kunnen. Het zou kunnen, ja.